Pourquoi tous un bon mori, tous un juste c'est par rapport à la prison. En we denken niet dat omdat wij nog in leven zijn, Toen zijn we onze anderen, of die anderen die dood zijn, Tout va passer, tu vas le pito. of die anderen die ziekenhuis. C'est ça qu'on a dans En is gewoon de eer van God. le gars bon mori nanga, Mijn leven et le gars bon mori na yo. en jouw leven. So nous sommes lingaté, Als God het niet wou, au cause à télé. dan was je niet vandaag. Amen. Amen. Mais le gars nzamba ningo sala, Maar als God het wil, yango singe to pesa kan nzamba lo kum. dan moet je hem de eer geven. Amen. Amen. Mais metongo nyoso tango zo lamuka. Elke ochtend wanneer je wakker wordt, Isa nzambe merci. zeg dankjewel tegen God. Et loko aliboso sala kana fina yo. De eerste in je leven dat je Tango wakker wordt, lamuki, wanneer je wakker wordt, senga merci pa nzambe. zeg dankjewel tegen God. Potongo nyoso, Want elke ochtend ba nyoso lamukate. worden ze mee wakker. Et ça soit lamuka kufi. Anderen worden wakker gaan dood. Muso lamuka se retrouver au hôpital. Anderen worden wakker gaan in het Muso lamuka ziekenhuis. se retrouver en prison. Anderen in de gevangenis. Muso lamuka a bonne santé. Die anderen worden wakker en gezond. Donc so lamuki, Als je wakker wordt, et loko aliboso. de eerste ding wat je moet doen, Ça reconnaît pa nzambe. is om de eer te geven aan God. Kolala kolamuka sa habitude. Slapen en wakker worden is niet normaal. Le beso benga na 5 heures du matin. Ik werd gisteren gebeld om 5 uur. Beso sa ndeko mo akufi. Ze zeggen dat ze is doodgegaan. Nazo tala ni to zalaka na ye. Ik denk hoe ik was met haar. Mais tant nazo ka kufi Maar toen ik hoorde dat ze dood is gegaan, na raisonner na moko. ik herinner me Na bi mezelf. eloni za penga na kufa. Wat zou ik zeggen dat ik dood zou gaan? Est-ce que ngana za nazo vivre? Leef ik? Est-ce que nazo malamu koleka ye? Ben ik beter dan haar? Donc nazo sa examen de conscience. Dus ik reken alles uit. Donc nazo ngana ye ba mais de la comprendre les nzambe. Ik wil weten, maar ik begrijp wat ze Mais allemaal que doen. soko zo pema. Als je ademt, Nzambe azana posa na yo. heeft God je nodig. Na eloko moko songolo sa ko yeba. Niet iets dat je moet doen zodat te weten. A fur et à mesure zo posa na pene na nzambe. Je komt steeds dichterbij. No comprendre que nzambe ali na besoin na yo. Dus dan begrijp je God dat me nodig heeft. Yango article autant. Daarom heeft hij mij tijd gegeven. Tango nzambe zo pesa pema. Wanneer God jou adem geeft, Tango zo pesa nga pema. wanneer hij mij adem geeft, Pema wana zo pesa die nga. adem die hij mij geeft, Pema na zo pesa yo. die adem die jou Eza po geeft, ba ka ko pesa nzambe na lokumu. is alleen maar om hem te eren. Des fois c'est ça la erreur. Zo doen we fouten. Tango zo pema, Wanneer je ademt, ozo sepela. je bent blij. Muso ma ko zo pema po yo moni ngo pema. Je denkt van, ik Non, adem to niet pema po wil. nzambe lingi to pema. Nee, we ademen want God het Ko wil. nzambe nga to pema. Want hij dat wil, Nzambe pe linga to za reconnaissant envers ye. hij wil dat we hem gaan eren. Yelo ba tango nyos. Dus elke keer Olalo la muke. je wakker wordt, je slaapt, Senga ka merci pa nzambe. zeg dankjewel tegen God. Yango eza matela biso te. Dit is vandaag onze Na rappel biso kaka bele me. Des fois to bosanaka. Ik herinner ons alleen, maar misschien vergeet je het wel. To bosanaka te bele me. Vergeet het niet. eloko ya liboso ntango osala so olamuki De eerste ding dat je wakker senga wordt, merci pa nzambe is dankbaar dat er een heerser. amen hein? Amen. nayebi ke nayi moto ya lelo te Ik weet, ik vandaag moto azwi contre temps azwi contre temps donc heeft akoki geen, koya te heeft eloko geen tijd om te empêché komen, er is iets gebeurd. mais lokwa to basoda Maar wat we soldaten zijn, toza obligé to intervenir kunnen we het voor hem na overnemen. batoujours mosali na nzambe nyonso Elke dienaar van God aza soldat is een soldaat. omoni soldat Weet je, een soldaat aza toujours prêt is altijd klaar. soki bitumba ye Als er gevecht osima aankomt, mondoki pakt hij zijn pistool ake en gaat hij om te vechten. biso mpe base na nzambe Wij ook dienaar van fo God. ozala toujours prêt Je moet altijd klaarstaan. parce que toza basoldat molimo Want wij zijn soldaten van de geest. soldat banga te Een soldaat is soldat azwa na soldaat nsima te en gaat door naar achteren. soldat aza toujours prêt Hij is altijd et klaar soldat kena toujours liboso en gaat ook naar voren. amen Amen. tofungoli babible osa mokanda ya 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17 1 Thessaloniciens 5 verset 17 1 Thessalonicenzen 5, nummer 17.
Zango. Amen. Hein? Bible, De Bijbel zegt, priez sans cesse. bid zonder twijfels. Bondela kolembate. Bid en wees niet moe. Sokotali Bible, dans le Nouveau Testament, Als je de Bijbel bekijkt bij het Eerste Testament, tous en deux versets et ça mkuse. hebben we 2 korte testamenten. Dans Mukanda Jean, In Genèse, chapitre 11, in nummer 8, Bible dit que Jésus plaira. zeggen de Jezus huilt. Sur le Nouveau Saint Jean 11, chapitre 35. Als ik het vergeet, is C'est que dans 1 Thessaloniciens, chapitre 5, verset 17, Bible dit Bondela kotikate. bid en stop niet. Dans le Nouveau Testament, In het Eerste Testament tous en deux versets les plus courts. hebben we 2 korte Ils ont deux versets. het zijn 2 liedjes. Yesu aleli, De Jezus huilt mais Bondela kolembate. en bid stop niet. Mais le verset nous a mkuse. Maar die versen zijn klein. Na kata Bible, In de Bijbel. mais eza musindo. Maar het is Mulai ya ku. lang Profondeur. om te begrijpen. Donc eza musindo. Het is lang. To mona muke. We zien het kort. Mais eza mulai. Maar het is heel lang. Parce que bakanga kana mukuse. Want ze hebben het gewoon kort gehouden. Yo mo waka ke prier sans cesse. Jij hoort al, bid Oh, zonder stoppen. obondela sans cesse. Het bidden zonder stoppen Elingo baka teke. betekent alleen Obondela otikate. bid en stop niet. Okobondela sans cesse. Is bidden zonder Elingo baka stoppen teke. Obondela ka o repeta malobana. betekent bid en gebruik het. Kobondela sans cesse. Bidden zonder Elingo stoppen baka ke. betekent Kobondela avec persévérance. bid Na molende. met zin. Donc, mutu nyonso aza chrétien. Iedereen die christelijk is, Tant azobondela na makasi nyonso, wanneer je met die oude kracht bidt, nde mutu wana dan die persoon akomaka na biti eloko azoluka azwa yango facilement. die krijgt weer de kracht om te krijgen wat hij wilt. O libondeli eza arme ya biso bachrétien. Onze gebed is onze kracht. Na baforme mosusu libondeli eza lisolo ya mutu na nzambe. Een andere vorm is een gebed, de gesprek van een persoon en God. Moyen le plus facile o mutu akosola na nzambe ezaka na nzela libondeli. De enige makkelijke manier om met God te spreken is een gebeden. Libondeli nyonso nzambe ayoka yango. Elk gebed hoort God. Mais libondeli nyonso tu te nzambe areponda yango. Maar niet elk gebed reageert God eraan. Yango ozomona ke tozobondela Daarom zien we bidden, mais tozozwa biyano te. maar we krijgen niet wat we willen. Bibi ke tozobondela tozozwa biyano te parce que toyebi kobondela te. We bidden, we krijgen niet wat we willen, omdat we niet weten hoe we Mutu bidden. oyo ayebi nini eza libondeli De persoon die weet wat een gebed is, abondelaka avec précision. bidt met kracht. Donc azobondela na likambo azoluka. Hij bidt met wat hij wil. Parce que soki tobondela Want als we willen bidden, ya kobondela ekobondela. met bidden en bidden, Libondeli eza na baforme ebele. gebeden heeft een andere vorm. Eza na prière normale. Er is een normale gebed. Eza premier biso eza jeûne et prière. En de andere is voor vasten. Eza premier biso babengi yango retrait de prière. En de andere twee? Donc kokende mwa mosika kaka mpona koboma. En de andere is bidden en kobendana. gaan. Om zichzelf Mpona aan te kobondela. trekken. Donc koluka nzambe na dimension. Dus om God te zoeken in dimensies. Nyonso wana eza libondeli. Dat allemaal is een gebed. Nzambe ayokaka. God hoort het. Mais nabiki libondeli nyonso tu te nzambe Maar arépondre. het betekent niet dat elke gebed God luistert. Ntango moto aza na kati ya masumu Als iemand veel sins heeft azobondela en bidt, nzambe akoyoka ye God hoort je, mais nzambe akorépondre maar te. hij gaat niet reageren. Mpo nzambe arépondre ye Om God naar fo te moto luisteren, akabana na masumu. moet hij iets geven. Bible boye Maar God zegt, loboko na nzambe eza mokuse te mpona kopambola. de hand van God is niet kort om je te zegenen. Mais masumu na biso eza koempêche loboko na nzambe eza likolo na biso. Maar onze fouten die houden ons tegen. Donc ntango ozobondela oza na kati ya vie ya masumu. Dus wanneer jij bidt en je bent in een wereld Nzambe van oyoka fouten, mabondeli God hoort jouw gebed, mais nzambe aorépondre te. maar hij gaat niet reageren. Mais ntango ozobondela Maar wanneer jij bidt oza na kati ya kobanga nzambe, en je bent ook bang voor God, nzambe akoyoka mabondeli God hoort je mpe nzambe gebeden akorépondre. en God reageert. omoni na ntango ya suka In de laatste tijd yesu azoya komt God mpona kozala église na ye. om zijn kerk te omhalen. mais yesu alobi boye Maar God zegt, abi bobondela bid mpona koya na nga voor mijn aankomst mokolo yango eza na hiver te. en laat die malili dag koud zijn. winter. Dus laat het winter zijn.
Abi bobondela bid pona koya na nga dat mijn aankomst et tomber na hiverté. of niet op winter aankomt. Eloko ba nini wana? Wat betekent dat? Abi moment mutu akoma kilo. Als iemand zwaar wordt, Eza mutu azonga musika na dan nzambe. gaat die persoon ver verachter van God. Soki mutu akomi kilo, Als iemand zwaar omona wordt, ke mutu akobondela te. dan zie je die persoon kan niet bidden. Soki mutu azokobondela te, Als die persoon niet kan bidden, Satan azala facilité à affronter dan mutu. heeft de duivel meer kans om naar die persoon te komen. Yango moni Satan aza malin. Daarom zie je, Mayela mabe. hij heeft een slechte kennis. Soki bike Satan aza mayela mabe, Al we zeggen hij heeft een slechte parce que kennis, Satan azobike mutu oyo asambela. want hij wil als de persoon bidt, Soki alingi azwa ye bien, als hij goed wil pakken, eloko liboso osala de nini? eerste ding moet hij doen, Aolinga abimisi na présence ya nzambe. dan moet hij uit de kracht van God hebben. Soki mutu abi na présence ya nzambe, Als een persoon uit de kracht van God mutu is, akomaka faible. dan wordt die persoon zwak. Okoma faible mpona kobondela, Wordt zwak om te bidden, faible mpona kotanga bible. zwak om de Bijbel te lezen. Siko spirituellement mutu alembaka. En spiritueel word je moe. Siko ntango diable ayaka, En wanneer de duivel komt, ayebaka esprit soki boso olembi, dan weet hij wanneer je geest donc moe is, aza na facilité heeft hij meer gemakkelijkheid mpono atake yo. om jou aan te vallen. Yomoni diable aza malin. Daarom zien we gewoon, God is slim. Mpo akanga mwana na nzambe, Om een kind van de God te mpo pakken, akanga mwana mose na nzambe, om de kind van de eloko aliboso osala de eerste ding te doen, aolembisa vie de prière na ye. is om zijn gebeden te verpesten. ayebike so moto azobondela makasi, Als weet als die persoon gewoon heel erg c'est que ye aokoka kotouche moto wana te. dan kan hij die persoon niet aanraken. Eloko osala nini? Wat moet hij doen? Akodistraire ye. Hij moet die persoon donc olembisa ye zijn maakt je moe. na vie ya kobondela Om het leven te mpo azwa accès, om geen kans te krijgen. azwa nzela ya kokota mpo adétruire Dus moto een wana. weg te krijgen om een persoon te verbeteren. yango moni na ntango ya suka Dan zie je de tijd van de laatste tijd, oremake vie de prière ya bachrétien zie je dat veel christelijke mensen ekomi ya kolemba moe worden om te bidden. to ya kokita. Of te laag. bato bakobotala siko bisenga mokili Mensen kijken nu naar de zin van de wereld. par rapport kotala lola oyo ezozela Dan biso. te kijken naar hoe de hemel op je wacht. moto azobondela mingi De persoon die vaak bidt, nde eza moto azala molongela is bitumba. een persoon die vaak veel overwint. moto akoka kobondela te, De persoon die niet bidt, aza moto satana asakanela ye. is een persoon die de duivel mee speelt. oremake na vie chrétien na yo, Je zit wel in je christelijke leven. mikolo nyonso ozobondela mingi, Als je vaak bidt, ozwa barévélation mingi. krijg je, Barévélation donc nzambe alobeli yo mingi. word je veel gesproken door God. donc état d'âme na yo Dus in jouw leven okocomprendre yango na vie de prière na yo. kan je het begrijpen in jouw gebeden. omona mwana na nzambe Je is een kind van God. abondelaka kaka dimanche oyo l'église, Bid alleen maar dinsdag wanneer ze in de kerk komt. mais na ndako abondelaka te. Maar thuis bidt ze niet. oh bayeba mwana na nzambe na kati ya église te, Dus ze kennen een kind van God niet alleen in de kerk. bayeba mwana na nzambe libanda Ze église. kennen een kind van God buiten de kerk. moto azobondela mingi De persoon die vaak bidt, nde aza moto atondisama na présence ya nzambe. is pas de persoon die echt in de kracht van God zit. mpo yo ozala na présence ya nzambe, Voor jou in de kracht van God zitten. mpo ngai naza na présence ya nzambe, Voor mij om er te zitten. eloko ekosala ke ngai naza na présence ya nzambe, Wat nodig is dat ik God er nodig eloko heb. ekosala ke yo ozala na présence ya nzambe, Wat je nodig hebt, eza kaka vie de prière. is alleen maar gebeden. façon ozobondela, Wanneer je bidt, façon ngai nazobondela, wanneer ik bid, yango esalaki epusanga mpe na nzambe. dat is wat zorgt om mij dichterbij bij hem te brengen. oh so moto akopusana mpe na nzambe, Als iemand dichterbij komt naar God, seke moto ape nzambe osalina opusana pene na ye. dan betekent dat God ook dichtbij die persoon aankomt. le seke kosalaka moto azala rempli na présence ya nzambe, Wat je kunt doen om een persoon dichterbij te halen, ezaka libondeli. is alleen gebed. oyebi biso bachrétien Wij christenen, tolingi koloba mingi, we willen veel praten, me kobondela moke. maar we bidden minder. oh mpo tolonga mokili oyo Om deze wereld te overwinnen, fo tobondelaka mingi moeten we juist meer mpe bidden tolobaka moke. en weinig praten. mokili oyo tovivre oyo De wereld waar we in leven, meme sans vie de prière, zonder gebeden, yo okoka te nga mpe na okoka te, kan jij niet aan en ik ook niet. parce que mokili oyo tovivre Want de wereld waar we in eza leven, mokili oyo satan azoregne. is waar de duivel meer leeft. nzambe abengani ye na likolo, nzambe Ja, God is naar boven gebracht. abwaki ye na likolo akisi ye na se, Hij heeft hem naar beneden gebracht. abimaka na mokili. Hij zei zielig aan de hele wereld. pourquoi alobaki maka na mokili? Waarom zei hij zielig aan de parce que wereld? yebi ke place satan aza na mokili,
Want hij weet de pijn die... Mutu azala capacité de longa Satan. Niemand kan de duivel overwinnen. Et puis Satan est puissant. De duivel heeft kracht. Pourquoi c'est puissant? Waarom heeft hij kracht? Parce que ça ange, azalaka ange ensemble. Omdat hij de engel was van God. Avant d'être appelé ensemble. Hij leefde dichtbij hem. Pourquoi que ça puissant? Om te weten dat hij kracht heeft. Va même Yesu. Zelf hem God. Satan a approché Yesu. De duivel heeft de Pour apaiser Yesu. om hem te overwinnen. Mais ce qui est poussé par Yesu. Maar als hij dicht bij Jezus aankomt, Bongonga. wat ik, Bongo yo. wat jij. Et puis Nzamba ibaki. En God wist. Et puis que le kola Satan a quitté na se. Hij wist omdat de duivel naar beneden komt. Mutu azana se. De persoon die beneden is. C'est que mutu azana capacité te ya ko bunda to ko longa Satan. Die persoon heeft geen kracht om hem te overwinnen. C'est pour quelle raison? Daarom de reden. Nzamba tina Yesu kitana se. Stuurde je God Jezus Pour naar Yesu beneden longa Satan. om hem te overwinnen. Pe na nzela na Yesu ne. En om zijn Biso weg, ne to longi Satan. dat wij ook de duivel kunnen overwinnen. Oh, eloko osala ke yo longa mokili. Wat jij doet om deze wereld te overwinnen. Eloko osala ke olonga bandoki. Wat jij doet om de duivels te overwinnen. Eloko osala ke olonga monde ténèbres. Wat jij doet om deze wereld te overwinnen. Eloko osala ke olonga bata cherche occulte. Wat jij doet om de mensen van de Et ça ka ba prière na yo. Het zijn alleen maar jouw gebeden. Mais ce qu'il faut yeba prière eza nini? Maar je moet weten wat een gebed is. Libonde li Een gebed eza puissance. is kracht. To prière eza arme moko puissant. Of een gebed is een heel leven. Donc eza arme moko se kitiawa. Het is een leger als het beneden komt. Donc bata misama be ba ko résister De te. mensen van slechte kwaad kunnen niks doen. Prière eza ko bombe atomique. Een gebed is een soort bom. Et puis so ba betiango awa. Als het gewoon hier zet, Donc zono de nyosto. hele zonne, Bon senti que loko kitiawa. voelen dat iets beneden is gekomen. Oh prière ko zwango oza awa otine en Afrique. Bent je eens naar Afrika? On continue en Amérique. Bent je eens naar Amerika? On continue en Asie. Of Azië? Pesali be fait. En het doet ook iets aan. Donc muta koza en Afrique. Of jij bent in Afrika Abondeli nzambe. en je bidt aan God. Nzambe abondeli. God, ik bid. Prière wana. Die Et gebed na Europe. komt naar Europa, Et en Amérique. gaat naar Et en Amerika, Asie. gaat naar Et ça be Azië fait. en doet ook iets aan. Nani obondela. Wie bidt? Nani nga bondela. Wie wil bidden? Et bien, fille, les choses ont changé. Pourquoi? Onze leven veranderen niet, Parce que vie de présent mouké. omdat onze gebeden weinig zijn. Moukolo toko changer vie de prière. Wanneer we onze gebeden veranderen, Les vies ont changé. dan verandert onze leven ook mee. Comment osa chrétien? Hoe kan je christelijk zijn, Mais osa tenter yo moko o gêner osa gêne personnel. maar je hebt zelf ook geen tijd om een vast te doen? Osa va retraite personnel. Om persoonlijk te beginnen te bidden. Même Nzambe baluka ye. God zoekt je. Muta ko sauter. Je kan het niet van. Nzambe to servir. De persoon die we Baluka we kaye. moeten hem zoeken. Problème no se so tungisa yo na Elke vie na probleem yo. dat jouw leven So ko luki Nzambe. als je God zoekt, Nzambe aza la solution. hij heeft een solutie. Baluka kaka Nzambe na ba prière. Je zoekt hem door gebeden. Donc prière ne bendaka présence en Nzambe. Een gebed die roept de presentie van God. Oso Nzambe akiti Als hij beneden komt, amataka te gaat hij naar boven sa atika bilembo. zonder iets te laten. Faut oyeba il y a des prières et des prières. Je moet weten, er is een gebed en een gebed. Oh chaque problème Elke probleem et c'est la prière nango. heeft zijn eigen gebed. Yabi prier sans cesse. Daarom zeggen ze, bid zonder te stoppen. Donc bondela kolemba te. Bid en word moe. Eli kolemba te ke bondela kaka. Het betekent niet van bid alleen, bid. To bondela ka repetaka maloba. Bid alleen en repeteer. To mona kango pa musulman. We zien het vaak bij To moslims. critique mo to bande na biso. We zeggen niks Nee, tegen niet. onze broeders, weet je niet. Bonso bondela. Basa Ah, chapelet bidden. na bango. Chapelet. Oh, Yo lebe ko monota. Ik heb een Bijbel, laat ik dat zeggen. Ba Een koran. ba do aso balo bambuma aso do awa peka lilo bamoka. Dus hij herhaalt gewoon dezelfde woorden. Oh, siko na kati ba vie na biso. En in ons leven Tozala makambo ebele. hebben we veel dingen. Oh, chaque likambo Elke ding eza na sorte ya prière nango. heeft zijn eigen gebed. To bi prier sans cesse. En wanneer we zeggen bid zonder moeten Toyei koloba ke bondela kolemba te. het betekent bid en word je Kino gevoed. likambo nyonso ozoluka. Ook al wat je zoekt. Soki ozwi yango Als je krijgt, nde otiki. dan pas laat je. Mais nayebi te kotika obondela. Maar wanneer je stopt met bidden, Obonda esiko likambo mosusu. dan bid niet voor iets anders. Makambo nyonso toza yango posa. Al wat je nodig hebt, Mpo na Nzambe eza possible. voor God is het mogelijk. Mais est-ce que opeya après
Donc, on sait un sacrifice. Maar doe jij iets voor? De façon que les Camerounais ne peuvent pas Wat je zoekt dat God je moet geven. C'est ça le problème. Dat is het probleem. On a quatre Bible. In de Bijbel Et ça, tu as bon de la zam. zijn mensen die voor God Et les gens qui bidden. bon de là, En door te bidden zamba yoka, zamba yanola bango. en is gedaan. Il y a des prières et des prières. Er zijn gebeden On a en compris gebeden. ça quelques exemples. Ik kan een voorbeeld Au geven. moni Anne, Zie je aan. azuluka mwana. Hij zoekt een kind. Mwana zo mona nati. De kind komt niet. Koto ba chola ye. Die kan Mais niet on est Anne na muto zo chola Maar ye. wanneer hij moet volgen. Yeso te la kanzambe. Hij kan nog goed. Abike muto so na landi Als ye. ik het zo volg, On distrait nga. dan gaat hij mee. Muso so to landi ye. On bin misanga na présence ensemble. Maar als ik naar God ga, als ik naar hem ga, Muto so na landi ye on peut sanger l'autre. als ik hem volg, dan krijg On ik leke la tala ye. laat ik hem On leke la landa ye. laat ik hem volgen. Natalela nzambe. Ik ga naar God. Nzambe aza na Hij heeft de capacité. mogelijkheid Ya kopesa ngai om mij eloko te geven wat na ik zoek. Alléluia. oyebi lingo banini. Weet je wat dat betekent? Cela veut dire Dat betekent, soki omoni moto odistrait yo als je ziet iemand die kokota verward distraction wana te is, ga volg hem niet. yo tala nzambe Kijk naar God, oyo ondimela die jij gelooft. tala nzambe Kijk naar hem, oyo abengi yo die jou roept. donc problème nyonso avi na yo Ook een probleem van je leven. eza na maboko ya bato te Het zit niet in de handen van eza mensen. na maboko ya Het zit in nzambe de handen van God. so comprendre ke eza na maboko ya nzambe Als je het begrijpt, otalela nzambe wana kijk naar hem. omoni ana bondeli Als je na bidden, dimension moko kutu is het de va même na mensen prophète abosani die de profeet ging vergeten. akasiki moto alango masanga Hij dacht van die persoon die is olingo dronken. bango Dat donc eza betekent, prière ya dimension ya likolo het is een gebed die boven alles is. il y a des prières et des prières. Er zijn gebeden en gebeden. Prière, c'est un niveau par niveau. Een gebed is voor zijn eigen niveau. Chaque problème la vie, Elke probleem in je il y a leven, une dimension de nos je weet welke dimensie moet gaan. parce qu'on a une dimension d'ailleurs, Aan je zijn et dimensie. laquelle va même Het ging boven alles. Mosakon. Eli. Donc, mais non, au langue masang. Hij zei van nee, je bent dronken. Ça veut dire, à langue qui masanga, c'est. Hij is niet dronken. Donc, à langue qui masanga. Hij is dronken door de Heilige Geest. Donc, ça veut dire, à côté qui est niveau moko, Hij is boven niveau pour gaan qu'on look à intervention om te divine. zoeken wat hij wil. Ne dimension luka ki nzambe. Dan toen die mensen hij zocht, Ne sa ki ke nzamba yo toen kaye. pas hoorde God hem goed. Nzamba ya lola ye. En God deed wat hij Nzamba wilde. pese mwana. En hij gaf hem een kind. To comment le bango? Hebben we het allemaal? Oui, moi, bakangi Pierre. Ze hebben Pierre Dans Actes vastgehouden. chapitre 12, Bah, verset Actes- 5. 12 en nu ben 26? 5. Actes 12, verset 5. Actes 12, nummer 5. Bino lingo ye. De Bijbel zegt, L'église nécessaire, l'église bazotika kobondela te kaka mpona Pierre. de kerk die stopt niet te bidden alleen voor Pierre. Sikoyo, ntango bazobondela, Toen ze gingen bidden, bazobondela, ze gingen bidden, bazobondela. ze gingen bidden. Bible epesi dele te. De Bijbel die deed niet. Mais Bible ebi ke Maar de Bijbel zegt, bazobondela, Ze gingen bazobondela, bidden. Ze gingen bidden. et pendant te babondela, Ze gingen bidden. ebi ke libonde esali nini? wat gebeurde? Emati. Ze ging naar boven. Soki libondela emati, Wanneer gebed naar boven is gegaan, nsima libondeli komata, en wanneer het naar boven is seki gegaan, ange ya nzambe fo akita. betekent de engel van God moet naar beneden komen. Soki ange akiti, Wanneer hij naar beneden is, akitaka mpo apesa solution. hij komt naar beneden om Ange te doen. akokitaka te mpo atala yo, Hij kan niet naar beneden ndenge komen ozolela, kijken hoe je huilt. atala yo, Kijk. ndenge Hoe ofukami, je beneden atala yo, Hoe je ndenge kijkt. olali te. Laat slapen. Akitaka Hij komt mpo naar beneden apesa eyano om iets te na geven eloko ozoluka naar wat je zoekt. mpai na nzambe. Naar God. Ntango l'église De babondeli, kerk babondeli, bidden, babondeli, bidden. nde libondeli emati. Toen ging een gebed naar boven. Le temps libondeli emataki, Naar boven ging. nde ange ya nzambe akiti. Toen kwam de engel van God naar beneden. Tala, ebi libondeli ekosala ke, Een gebed kan doen. bisika bato akokota te, Ah, merci, libondeli merci, ekoti, merci. esali opération, Merci. ebimi mpe ke nango. Amen. Libondeli. Dat is een gebed. Donc ekotaka bisika bato akokota te. Dus hij gaat naar binnen waar mensen die naar binnen komen. yomonaki moto ozobondela, Yes, bakanga vino na kati ya mai. Ze hebben je Mais leven vastgehouden in libondeli water. ekiti na kati ya mai, Maar in efungoli vino geval, beni ze naar vino. beneden gegaan en heeft jou uitgehaald. Ne Pierre bisika bakangaki ye. Toen Pierre was hem Moto vastgehouden, akokota te, niemand kon naar mais binnen. libondeli Maar de gebed esali ekoti is naar binnen gegaan mpe ebimisi en Pierre. heeft hem eruit gehaald. Mpe basoda bagarde baza De wana. soldaten zijn ook Donc daar. ange akoti, De engel is naar à travers binnen gekomen libondeli, en zijn mpe gebed gedaan. azotambola na Pierre. Hij gaat naar binnen met Bagarde Pierre. bamona te. Lopen, maar niemand ziet het. Porte efungwami, De deur is Pierre open. kuta ozocomprendre te. Pierre begrijpt ook niet. Ke badélivre. Dat zijn hem gezegend. Ntango abimi nde, Toen hij accompagne que oui, uitgekomen was, begrijp ik eza ja. intervention ya nzambe. Ik ben uit. Badisciple mpe, De disciples, ntango babondela, toen ze gingen bidden, babosani ke, volgens nde helemaal, babondelaki. toen ze gingen bidden, Nzambe ayoki, God gehoord. libondeli emataki, En de gebed mpe van boven. touchaki ange, etouche nzambe, En nzambe atiki gehoord. ange akita. En God heeft de engel gestuurd. Tant Pierre azoya, Toen Pierre kwam, babangi. waren ze bang.
Ça veut dire Dat mutu betekent. na mutu azana niveau de preuve na ye. Iedereen heeft zijn eigen niveaus. Mutu na mutu azana niveau ba combat na ye. Iedereen heeft zijn eigen niveaus. Vie chrétienne na yo. Jouw christelijk leven Niveau nango zijn dus oye niveaus. bango ba combo sa nango. Je weet het pas als je combat hebt. Omani tout ça. Weet je hoe we nu zijn? Biso to ba chrétien. Wij zijn allemaal christen. Mais biso to ba combat mote. Maar we hebben nu zo'n niveau. Omani mutu mususu Je is iemand anders. azana bitumba. Hij heeft een gevecht. Mais tant je explique yo Maar wanneer hij niveau vertelt bitumba ne het niveau van zijn gevecht, ozo kama oh. jij schrikt je van Kali bitumba sa ngoyo ngoyo. dit klein ding heb jij. Par rapport à bitumba sa yo. En wat ik heb, Na oye en je van ozo jou mo esa hebt, muke. dus dat voor hem klein is. Mais pas na esa munene. Maar voor hem is het groot. Pourquoi? Parce que Waarom? mutu na mutu Iedereen azana niveau foi na ye. heeft zijn eigen niveau. Mutu na mutu Iedereen. azana niveau bitumba na Heeft ye. zijn eigen gevecht. Yango moni vie de prière na yo Daarom zie je na jouw oye leven ngo sa gevecht en demo. mijn is hetzelfde. Amen. Amen. Oye ba bitum niveau foi na yo, Je begrijpt jouw niveau, niveau bitumba na yo. het niveau van je gevecht is. Donc bitumba no sisa muke. Dus als je niveau klein is, C'est que foi ni sa muke. betekent jouw Bitumba sisa munene. wanneer jouw Fais ça, gevecht meneer. groot is, is jouw Pe bitumba la sake biloko nzamba zo musa pona vie na yo eza minene to eza mike. Amen. En jouw gevecht laat ook zien als wat God voor jou doet klein is of groot is. Okoye bango par rapport à bitumba zo bunda. Je weet het pas bij een gevecht. Mais na lingi l'église toyeba. Maar ik wil de kerk gaan weten. L'église zanzam. De kerk van God. Toyeba ke We moeten na weten. mukilo to ko longa te so to bondeli In de ti. wereld kun je niet overwinnen als we niet bidden. Mute ko sote. Niemand kan je liegen. Tegen je liegen. Mokili oyo satana renaka. De wereld, deze wereld. Donc de satana duivel, avande la mukili oyo. hij zit op deze wereld. Donc satana azana pouvoir la mukili oyo. Dus de duivel heeft voor deze Donc wereld. til lelo jamais bako kanga ye. Tot nu. Om de duivel Yango te moni doen. Yesu tanga zo bengela milimo mabe pa mutali bomma. Wanneer je ziet dat de duivel iets doet tegen iemand. Milimo be babi ke ena bona kokite. De geest weet van ik kan niet. Babi si Yesu nini attribution na yo. Wat is er met mij en jou? Pourquoi? Parce que tanga biso na kokite. Onze tijd is nu Ça gekomen. veut dire tika biso to donwa. Wat ik laat mij iets doen. Tika biso to renier. Laat mij gewoon Tika je biso to geesten. sakana bata mukili oyo. Laat me spelen met Debi ke li wereld. filosofe la biso. Want ik weet de duivel die wacht Mais la de militie hemel oyo wacht op ons. eza la biso. Maar dit minuut is onze tijd. Mais bien aimé, Maar nu, lokola Yesu abi ke eza na bango, God weet Yesu abenga bango kina na ngulu. Azui bango ati mona bangulu. Hij heeft God hem genomen en bij de koeien gegooid. Mais net ozo loba boy. Maar hoe we nu weten, Satana za. de duivel is er. Amen. Nzambe pasa. God is er ook. Li felo za, Hel is er. pe lo le za. En hemel is er. Toza bilo bi bezo zela biso na sim. We hebben dingen die ons Soki liwe oya te. als de dood niet aankomt, Yesu oya. komt God wel. So Yesu aye, Als God komt enlever ozala. en jou neemt, Et après enlèvement, en wanneer hij donc jou na neemt, tribunal du Christ. dan gaan we naar de rechtbank van de Christ. Yesu akosambisa biso ba chrétien. God laat ons Kosambisa biso rechtbank. bij de rechtbank gewoon. Na likolo, Daarboven, tokosamba. we gaan naar de Pe rechtbank. après kosambisama, En wanneer we klaar zijn, nde mutu na mutu oza place na ye. dan wordt iedereen zijn plaats. Mais moment toza awa, Maar op het moment dat we niet zijn, tozobunda, we vechten. tobunda na bato te, We vechten met mensen. tobunda na satana. We vechten met de duivel. Satana akolata nga, Hij kan mij aandoen. akolata Hij yo. kan jou aandoen. Yango mona mutu mosusu asaleli Sommige mabe te. mensen wanneer je niks aandoet, Mais mutu azolikoka mabe. maar hij zoekt nog steeds problemen. Mutu azokeloka makambo. Hij zoekt nog steeds problemen. Donc akofonde likambo na kombo na Hij yo. kan gewoon iets doen met jouw naam. Eza mutu wana te, Het is niet een persoon. eza satana alati mutu Het wana. is de duivel die een persoon in Peut-être heeft. po adistraire yo, Misschien om jou Ah, misschien een présence en Zambie. jou weg te halen. soko van God. comprendre biloko wana, Wanneer je dat begrijpt, okoza distraire te. dan kan je niet verleid worden. Yango naka mosusu, Dan zie je sommige dingen. mpe sokoloba, Wat je kan zeggen, fosala examen de conscience. daar moet je goed nadenken. To fo examiner molimo wana, Of moet je die geest goed Wana nadenken. koyeba. Om te weten. soki eza molimo na Nzambe, Dat van God to is, eza molimo na Nzambe of te. een duivel. Po mutu aza molimo na Nzambe, Met een persoon met een geest van God. cela veut dire Dat betekent, asalaka makambo oyo esepesa Nzambe. hij doet dingen die God blij maakt. Mais mutu aza molimo na Nzambe te, Maar die niet veel geest van God. asalaka makambo esepesa Satana. Doe dingen die de duivel Yango blij maakt. makambo mosusu Dan zie je sommige akola dingen. nango Zoals je het doet, lingo oyeba moet je mutu wana weten. Is een persoon. makambo azosala Is wat ik doe. ese eza molimo na Nzambe Is van God. te eza molimo na Of een Nzambe. duivel. bamikolo kolobaka sola na moto oyo basani Sommige Ja, laat ouders dat bilamba. zeggen, als je die persoon nadoet, soza na moto aliboma lata bilamba
Als je gek bent, Sur la tube, le matin, on va se faire mon album. als je gek bent, doe kleren aan. Ook als je gek Donc, bent. ça, c'est le langage à Mikolo. Dit is gewoon de woord. Et là, on va marquer mon sous. Talamo. Sommige dingen Na moet je mumu sa kijken. molimo. Ik zie het Examine ngo. uit zijn Yiba mond. mais comment on sala? De dingen die die persoon Est-ce que doet. ça y est tout ça y est? Is hij het of is hij het niet? So comprendre que ça y est ça Satan. Als je begrijpt dat hij het is, dan is Pas het ce qu'on loba. waar je kan spreken. Fukama bonde la nzambe. Ga op je knieën en bid. Mais Satan azo régné dans ces derniers temps. De duivel heert op deze tijd. Azo luka banani oya okanga. Hij zoekt wie hij moet overnemen. Po ba ke na li felo. Om met de helft te gaan. Mais Satan esa kanga muki. God heeft al de wereld vastgehouden. Ba bar, ba boîte, ba disco, De bars, de disco's, ook. bangana. Eza ye. Alles is van hem. Wana okipango te. Dat hij maakt niet zo Parce que geweldig. Satan aye na kati église. Hij komt in de kerk. Azo luka banani okozala kati Hij église. zoekt wie moet hij nemen van de kerk. Adimisa wana présence ya Om nzambe. hem daarvoor uit te nemen. Po adétruire ba vie na bango. Waar zijn leven kan Yo mona so mutu azosambela timanga osambela. Precies dat die persoon is Donc gestopt met Satan bidden. azoke mbangu mbangu. De duivel neemt hem snel Pas détruire vie na ye. om zijn leven te Parce que verpesten. soki azongi Want hij weet als hij toch ekoma komt, mpasi. dat is moeilijk. Cela veut dire chrétien nyonso Elke christ fo toyekola kobondela moet weten hoe hij moet bidden. na bandako na biso In onze huizen toyoka kobondela moeten we leren bidden. bana na biso Onze kinderen, toyasoma ze kobondela. moeten leren bidden. Cela veut dire Dat betekent, soki tozobondela als we bidden, nde osala ke dan pas topusana pe na nzambe komen we dichtbij bij God. to topusa pe na Als nzambe we dichtbij bij hem komen, tokoma mosika ya satana. zijn we ver weg van de duivel. O motu abondelaka te De persoon die niet bidt, akoma mosika ya nzambe is ver van de pe duivel. akoma pe na satana. En komt dichtbij bij de duivel. sikoyo biloko afu toyeba yango Die dingen moeten we weten. omona satana aza malin We zien de duivel mayele mabe heeft slechte kennis. omona ke po ye na église Om naar de kerk te komen, omona otyo kilo dan word je zwaar. mais ntango omonaka église eleki Maar wanneer is de kerk is klaar? to rc eleki déjà église ebandi begint. mais mpo nakende nanga Maar te waarom ben je gegaan? tomona yango biso nyonso Dat zien we vaak. donc cela veut dire Dat betekent, atie yo kilo hij heeft je na zwaar mita gegeven moke in een klein minuut. donc ntango akomprendre koke su te Maar hij ovangi begrijpt dat je niet meer gaat, nde ntango otika dat yo pas laat je. conscience ezongi En dat pas komt oretu je terug. mpo na nde nakendeki Dan te vraag je je af, waarom ben ik gegaan? satana aza mayele mabe De duivel is slecht slim. siko so comprendre satana En als je hem begrijpt, ate na bandako ntango mosusu ozalaka ook in de huis waar je bent, omona okomi kilo zie je best met zwaar. oza mpuso Je obondela wilt bidden, mo sentir kilo maar je voelt je zwaar. kilo wana De tosantaka zwaarte die we voelen, eza diable is de duivel. donc abi ke soki atiki yo Hij zegt, als ik je laat, ntango obondela wanneer je bidt, ya ozala bisika te dan heeft hij geen kans meer. soki fatia kilo Zij moet te faso kobondela te al zetten wanneer je niet ya bidt, renie dan heeft hij de kracht. yango moni na opeso secret moko Dan geef ik je even een geheim. soki olingi obondela Als je wil bidden, ozomona kaka kilo en je voelt je zwaar, eloko osala wat moet je doen? tia adoration Doe een gospel. yoka donc zwa matoi na yo zwa motema na yo yoka nzembo adoration Luister naar adoration of naar gospel. sikoyo ntango econnecte na esprit na yo En wanneer je omona yo mo ziel makasi oyo ezwa yo obondela Dat zie ik echt okama verwacht in de omona mpe 1 heure du temps 2 heures du temps een uur lang, 2 uur lang. ntango ofandi oh Wanneer je zit, mais kilo nayaki nango so nafandi kilo lelo cela veut dire satana ayebi ke ntango ozobondela mingi de duivel weet wanneer je veel bidt, makambo ebele ezozala libere na vi na yo krijg je veel vrijheid. aolinga tobondelaka mingi Hij wil niet dat je mpo gaat bidden. makambo ekóma mingi na vi na yo En dan gebeuren meer dingen in je donc leven. ntango moto apusana pe na nzambe na kobondela Wanneer iemand dicht bij jou nde komt satana akóma mosika ya en nzambe de duivel ver komt, donc yomoni satana dan moet je de duivel po alia chrétien om een christen te nemen. eloko aliboso osala Wat je eerst moet doen, aoblige na église ya nzambe is je uit de kerk van God nemen. bebebe l'église ya nzambe De kerk van God, libanda église ya nzambe buiten de kerk van God, eza kufa is dood. moto akoso te bene C'est vrai. oyebi mokili tovivre Het leven waar we nu leven, esaka mpo église ya nzambe esala is alleen maar omdat de kerk van God is. nde l'église ezosalaki koempêche satana oka mosusu De kerk laat beschermd Amen. de dingen die daarvoor doen. soki demo alandi ombangu Als de duivel jou snel kima na aan, église ren naar de kerk. le seul arme oyo satana banga eza l'église De Amen. leger van ons Amen. christen zijn parce que kerk. biki l'église eza ya yesu Want de kerk is van God. ye sobaki à travers na nzela na yo petelo na otonga lingomba na nga Om jou te helpen, maak ik me yesu alobaki nguya moko te akufa geen goede nguya moko vader te molili ekosa likolo na lingomba na nga kan boven mij. satana ayaka na lingomba mpo ameka De duivel die komt op een berg om te beweren. me ayebi ke Maar hij weet, aotante ka chance
hij gewoon de kans Abi ke had. mkola lingoba. Hij weet dat ik de eigenaar van Azali de esalonga ye. en hij heeft hem overwinnen. Yomoni mwana na nzambe abondelaka. Dus de kind van Aza God mutu die weet, abanga te. is de persoon die niet bang Aza is. mutu asinyaka. Is de persoon Parce die que aza niet sire na nzambe na Hij ye. is zeker met zijn God. Toza awa mpo na Yesu. We zijn hier van God. Siko bitumba l'église. Dus de gevechten Mutu van abona eza God. Yesu. De persoon die ervoor vecht is Jezus. Donc atei na bafase nyonso. Ook al Na badimension nyonso. in elke dimensie. Pendant que tobondela Wanneer we nzambe. bidden voor God. Torappele nzambe maloba na Laat ye. hem zien. Nzambe Laat hem osali. zien. Wat doet hij? Nzambe osala. Hij doet. Yomoni satana aya kobangisa. Hij maakt ons bang maken. Omona mwana nzambe azobanga. Het is een kind van God die bang is. Kobanga te. Wees niet bang. Kobanga te. Wees niet bang. Yobondela nzambe. Bid alleen. So bondeli nzambe. Als je voor God bidt, Nzambe olongisa yo. hij zal je overwinnen. Tala nzambe atambola na baperete. God loopt niet met de mirakel. Bato babangaka Mensen die bang zijn. te. Nee. So ozo na bible Als je terug gaat in de Bijbel. bato nyonso nzambe abangaki. Iedereen die bang Abengaki pardon. die God bang is. Ayebisaki bango Hij zei tegen hen, kobanga te. wees niet bang. Sois courage. Neem zekerheid. O mutu aza rempli na molimo na nzambe. Atonisami na molimo na nzambe. Een persoon die vol is met de Donc amonaka nyonso eza possible epai na nzambe. hij ziet dat alles mogelijk is. Esimba te. Ook al werkt het werkt Ayebiki niet. nzambe aza na kapasité ya nyonso. Hij weet God heeft mogelijkheid voor alles. sikoyo nangi na biso basorti ne bapresa. Dus dat er een soort die zijn. Donc il y a des prières et des prières. Het zijn gebeden en gebeden. Toza basorti baprière ebele. We hebben veel soorten gebeden. Chaque likambo ozomona na vie na yo. Elke ding dat je zit in je leven, Faut baneni obondela moet je weten hoe de je façon moet que bidden, nzambe arépondre yo. zodat God kan reageren. Amen. Amen. Secret liboso. Eerste geheim Na baprière in een gebed. tolobaki eza basorti baprière ebele. We zeggen er zijn veel. Eza prière biso babengi yango Er zijn sommige die prière heten. d'intercession. Donc prière donc ya kobondela. Donc chrétien nyonso abondelaka mingi. Dus er is ook een gebed dat je alleen bidt, veel vaak bidt. Chrétien nyonso Elke christ aza moto ababondeli. is een persoon van gebed. Pourquoi? Parce que Waarom? yesu biso tonimela Want de persoon die wij hebben ye moko azalaki moto mabondeli. hij is toch een persoon van gebeden. yango tomonaka chrétien nyonso abondelaka te. Dan zien we sommige christen niet bidden. satan asakanela ye. Daarvoor niks Donc boven. chrétien nyonso Dus elke christen aza moto mabondeli. moet Donc na français babengi intercesseur ou ook intercesseuse. gewoon een bidder. Parce que yesu ye moko Want God heeft apasi ntangi mpona kobondela. hij neemt niet tijd om te Sur bidden. l'intercession oyo tomona na église mpe tokomi bagroupe intercession. We zien ook een groep mensen die alleen Donc bidden. groupe ya bato babondaka mpona église. Ze bidden alleen voor de kerk. babonda mpona bato. Ze bidden voor mensen. Donc wana mpe eza moko. That's Donc okay. tosala des sortes ya We hebben twee intercession. soorten. Intercession personnelle Een personeel mpe na intercession ya groupe. en een van groep. oyo tomona baéglise. Die willen de omona kerk. chaque église bana bagroupe intercesseur. Elke kerk heeft een groep. Intercession. Donc groupe intercession intercesseuse. Donc bato basanganaka mpona kobonda mpona église. Die persoon die bidden alleen voor de kerk. ezala priere mosusu Een ander gebed. babengi yango priere d'autorité. Noemen we het project van omoni priere d'autorité project van autoriteit. eza priere mo basala yango boye. Is die zo doen. soki omoni na problème oyo na vie ezoderange yo Als je een probleem zit in je leven, makambo ezosimba te dingen werken niet, fosala priere moko moet je gebed doen. likolo ya baforce Boven kracht, likolo ya bapuissance boven alles. nyonso na vie na yo Alles in je oyo leven. ezoderange yo Dat jou, dat nde jou, priere abenga priere d'autorité. dat noemen we nakopesa exemple moko. Ik kan een voorbeeld geven. Yesu God, Jezus. ake devant tombe Lazare. Hij ging naar het tombe van Lazar. Lazare akufi pendant 4e jour. Lazar is al 4 dagen dood. Yesu azwi autorité Jezus is autoriteit likolo ya liwa boven de abi dood. Lazare Hij zei, Lazar, bima. kom eruit. Ça veut dire kozwa pris autorité. Dus als je autoriteit hebt, Donc milimo nyonso ezotungisa yo elke geest dat je irriteert, okolota banoto mabe die kan slecht dromen. wana fo telemela yango. Je moet er siko bovenop staan. priere osala babenga priere d'autorité. Is Donc, het gebed van autoriteit. ozotelemela milimo Je wana staat voor... soso maladi na nzoto no Als je ziek bent, okozwa autorité je neemt autoriteit kotelema op, likolo ya maladi na nzoto je no staat ervoor. sokolaki makambo na vie ezotambola bien te Als je het leven niet goed gaat, okozwa priere autorité je neemt autoriteit op kotelema makambo nyonso na vie en je ezotambola staat bien op te. alles wat niet goed gaat op het C'est ça leven. abenga priere d'autorité. Dat noemen we Et autoriteit. ya priere mosusu babengi yango Een andere, priere de foi gebed ya kondima. van wil. moni kondima Je weet, als je iets wilt, eza formule. is er een formule. Foi F formule. Dus
is familie. Oh, orgueil, il intercédait. Obi mutu asala condiment. Iemand die is Sans geloofd. comprendre. Als je persoon niet Oh, begrijpt, quoi, c'est que ça, mutu dan denk je die persoon niet begrijpt. parce que mutu a condiment. Want iemand die gelooft, Donc, ma camo, c'est impossible. alles Ja, maar dan is dat possible. is, hij vindt het mogelijk. Mutu a bon de la mingi. Iemand die vaak Ndeza mutu asala condiment. is iemand Mingi. die gelooft, echt heel hard. Ko bon de la muke, Die weinig esa geloof condiment muke. is een weinig geloof. Ko bon de la mingi, Veel pesa bidden condiment mingi. is veel geloof. Siko condiment de salake, likambo so voilà que c'est impossible. Yo so ndima na kombo na eso, likambo est possible. Iemand die geloof heeft, die heeft juist met de kans. Donc et là, ba ko ba que non, vie no de Jésus qui. Jouw leven zal je klaar. Donc vie no changer te. Jouw leven verandert niet meer. Yo ba que non, Hij zegt nee. bino bolobi, mais ça balobi te. Maar God heeft gezegd. Parce que son nzamba lobi, ne o changer te. Mais le comme bolobi, Nzambe a la capacité ya ko changer bino Hij bolobi. heeft God de kracht om Siko alles te malobo zo filmisa wana. De woorden die je Faut krijgt, di mango, moet pour ça geloven. et ça le fait. wat gebeurt. Ya mo mukana ebe bi oye. Dat zal zijn Faut even. esa assurance. Ya eloko so mona te, mozo ndima kezali. Faut. Esa koni. Dus geloof. Als Ya je likambo geloof, o zo mona te. als je geloof hebt wat Mozo je ndima ziet, keloko ngo maar je gelooft het ding, ezali. dan betekent het Na niet. pese exemple. Laat ik een voorbeeld geven. Fleur eza nsima. Een bloem is daarachter. Maintenant mona ngo Maar te. ik zie het niet. Babi fleur eza Ze te. zeggen er is geen bloem daar. Mais nga zo bake Maar ik zeg, fleur eza. er is een bloem daar. Na moni yango Ik te. zie het niet. Mais na ndimi Maar ik geloof. na motema na Mijn nga hart. nde eloko eza Er kuna is nsima. erachter. Siko nzamba lola Dat is God die nalinga wil. ndenge wana. Hij houdt ervan. Ntango ondimi yango Wanneer je gelooft. ndomonaka eloko ondimi Dat is wat je esalini gelooft. Gebeurt. ekokisami. Oyo toza nde sorte ya foi. We hebben twee soorten geloof. Eza na foi oyo eza na motu. Ander is in je hoofd Eza foi eza na motema. en ander in je hart. Oyo eza na motu babengaka logos. Wat in je hoofd is. Oyo eza na motema babengaka rema. En de andere is Rema. Pourquoi? Parce que toza nde sorte ya foi. We hebben twee soorten geloven. Sikoyo satana akombataka kondima oyo eza na motu. En de duivel die vecht mee dat in je hoofd zit. Mais kondima oyo eza kati ya motema Wat in je hart zit, yango esala befe. dat doet juist effecten. Sikoyo logos eza nini? Logos, wat is dat? nabi kondima oyo efana na maloba. Ik zeg wat in je hoofd zit. Est-ce que osimba? Werkt het? Eosimba te na moni. Het werkt niet, denk ik. Est-ce que osimba? Werkt het? Eosimba te. Nee, werkt het niet. Sikoyo kondima oyo ezala na motu Wat in je hoofd zit, nde yango satana akombata yango. is wat de duivel juist mee vecht. sikomoni bana na nzambe ebele tozwa échec. Veel kinderen van God. Pourquoi? Parce que tozala kondima oyo ezala na motu. We hebben gedachten. Po kondima motu ekosimba to ekosimba te. De geloof van onze gedachten werkt nde niet. satana akombataka kondima motu. Daarom werkt de duivel ermee. sikoyo kondima oyo abenga yango rema Dus die gedachte, ezalaka kondima oyo tapa nzambe. die komt van God. sikoyo kondima efanda na kati ya motema motu. Wat in je hart zit, kondima kati ya motema motu of van je hart van nde iemand, kondima oyo esala befe na vie ya motu. die pas doet echt effect in je yomonaki leven. bokozala ebele Je kan veel zijn. bomona 2 personnes oyo babiki De twee mensen die 3 zeggen personnes babiki 2, 3, mais tozalaki 10 er waren 10. mais kondima 3 babiki Zo zijn er 3 gelukt 7 tobiki te. en 7 niet. Pourquoi? Parce que Waarom? bino nyonso koya kondima moko te. Jullie allemaal niet zouden geloven. yo so ondima na motu na yo Jij gelooft in je na hoofd, logos in logos, na maloba in mais motu azondima na rema na motema. persoon met Rema van de hart, Oh, rema eza révélation ya nzambe. die heeft pas de kracht van God. yomona ke moto ozoteya moto ozoteya moto azosanti ke nzambe alobi na motema. Maar je ziet de persoon die bidt en bidt met God praat met babenga yango rema Noem het Rema, to révélation. of revelatie. Donc boza ebele mais moto acomprendre ke makambo nzambe azoloba ezobetela okati ya motema. C'est ça babenga yango rema. siko maloba wana ozosanti ebetela motema De woorden die je soko hoort, ondimi yango als je nde het miracle gelooft, esalami. dat was gebeurd het. Parole mosusu priere mosusu babenga yango priere de confession. Andere is gebed van priere ya kotubela o ntango na vie ya masumu in leven van fouten. ozosenga nzambe epesanga Je vraagt God van geven. nzambe opesa nini Maar hoe gaat God je geven? parce que nzambe moto abondelaka Want de persoon die bidt, lisumu etiaka barre entre motu na nzambe zijn fouten, die is een muur. eloko liboso kosala so comprendre ke nasalaki masumu Als je weet dat je fout deed, babenga yango priere ya dan confession. noem je een gebed van Donc confessie. osala priere ezotubela Dus je bidt en je zegt nzambe waarheid. elimbisanga God vergeef mij. nzambe nasalaki Ik boye heb dit gedaan. nzambe nasalaki Ik boye heb dat gedaan. nzambe onga nasalaki Wat ik heb gedaan. na miso eza masumu In ogen is het nzambe fout. naza mpesa okima yo Want ik te kan nergens verbergen. na obomba wapi nzambe Waar kan ik verbergen? omonaka bisika Dat nyonso is alles. lisumu nyonso nasalaki Wat ik ook heb gedaan. na oyo nga nayebi Wat ik weet. na oyo nga nayebi
habité, nous avons eu bien mot. Bible le Bible, le bon connaît, c'était pour la copain. Les hommes sont la mission, et je crois péché le pour la moitié. Ce qu'on a mené à naïe. Là c'est Koulous. Pourquoi là c'est Koulous? Parce que Kounande, tout ça qui grâce à pardon. Là c'est Koulous. Quoi? Là c'est quoi? Il y a Yesu. De Kouna. Tout ça qui pardon. Nzambe na kimi na masumu na nga. Na se Koulous. Na yepa na yo. Na tubeli masumu na nga. Nzambe yokanga mawa. Nzambe limbisa. Bibi ki to péché kalba âme. Na ba pensée, na ba esprit na biso, na ba conscience, c'est bien. Obi motema mutu so péché. Nzambe na motema mutu. Nzambe avanda na motema mutu. Soki mutu asali masumu. Donc Nzamba bimaka. Na kata motema mutu. Soki Nzamba bimi, c'est que ça ya kokota motema mutu. Siko tangu mutu biko sali masumu. Wanneer die persoon weet dat je fout hebt gedaan, Qui m'a pas Nzambe. ren naar God. Oui, pourquoi Nzamba benga David l'homme selon mon cœur? Weet je waarom God David Mutu selon motema na nga. waarom David God David heeft genoemd persoon van Et l'on dit le baké David avec motema Nzambe. Dat heeft gezegd dat David de hart van God was. Oh, sotali histoire David. Als je de verhaal van David hoort, David a dit moi bandit. hij was een diefje. Mais Nzamba benga l'homme selon mon cœur. Maar hij noemde de persoon van zijn hart. Pourquoi Nzamba benga ke mutu selon motema na nga? Waarom noemde hij hem zo? David so sale masumu. Hij heeft veel fouten. Akima pa Nzambe. Hij rent altijd naar God. Oh, sa Nzambe tala. Hij zegt, kijk, Na botema déjà masumu. ik ben al geboren in Papa na nga na mama na nga. mijn moeder en Ba mijn botema vader na kata masumu. hebben een fout gemaakt. Nzambe na okima yo wapi? Waarom moet ik rennen? Nzambe yo kanga mawa. Luister alsjeblieft. Donc azolo ba masumu na ino sope na Nzambe. Dus als het fout tegen God. Mais biso to bombaka. Maar wij verbergen. Te moni masumu. Weet je wat? Dit? Ona lo bango. Dit zeg ik. Mais oy Maar dit, na bombango. die hou ik. So moni auto bombaka. Weet je, die we verbergen. Ni yango kanga ba vina biso. Zeg wat onze leven vasthoudt. Moni délivrance. Weet je, een E deliverance ko yaka na confession. is gevallen in confessie. Amen. Amen. Masumu to bombaka. De fout die we juist verbergen, Ozo bisa masumu ka likolo likolo. is zeggen dat je boven is. Mais na kati bi ke ba oyo mana lo bango te. Maar daar beneden weet je van, die zeg ik Oyo niet. mana bombango. Die verberg ik. O tango zo bombango. En wanneer ik die verberg, Ni yango me bomayo. dat ga je juist dood maken. Oh David benga moto selon motema Nzambe. David is genoemd als de persoon Parce van que hart. ayebaki komiki se bosa Nzambe. Want hij wist hoe hij zich moest On lui to ba verhouden. raison te. Hij zocht geen reden. Mususu mona sali masumu. Anderen heeft hij het fout Mais gemaakt, azo na ba raison. maar hij geeft een reden. Te. Nee. Nzambe po esima na Nzambe. Om met hem te werken, Po temola na Nzambe. om met hem te lopen, Soko osali mabe. wanneer je iets doet, Oluka ba raison te. geeft een reden. Yaka komikitsa Ga je naar liboso na beneden Nzambe. van God. Oyebi histoire Kain na Abel. De vrouw van Kain en Abel, Kain tanga bombi Abel. toen Kain Abel doodmaakte, Tango Nzambe akute na Kain. toen God Kain had ontmoet, Tango Nzambe asola na ye. toen hij met hem ging spreken, Eyeka asabe oui. zei hij maar ja, Nzambe. maar God, Ngam na bombi Abel. ik heb Abel doodgemaakt. Na bombi pourquoi parce Ik heb que hem doodgemaakt omdat motema nge beba. mijn hart is stuk. Mais Nzambe limbisa. Maar God vergeef me. Beme soka mikitsa pa na Nzambe. Als je al klaargezet hebt, Nzambe osali. het gaat goed doen. Ango limbisa ye. Hij vergaf hem. Mais à cause Maar yako supposé contre Nzambe na mabe. door te verbergen, Nzambe alakelaki mabe. gaf God hem straf. Mutu nyonso akonfesa masumu na ye. Die zijn fout. Nzambe alimbisa ye. God vergeef hem. ezali mosusu moto akolimbiso te me nzambe olimbiso Er zijn sommige dingen die God je niet vindt. babengi yango prier de confession Hij heet confessie. donc masumu osali De fout die je hebt gedaan, confesse yango epai na nzambe nzambe olimbisa yo vergeef hem. eza après mosusu babengi yango prier de remerciement Nog gebed voor hem. priere ya matondo Amen. donc soki nzambe azosala bolamu Dat God iets goed voor jou doet. mpe befo ozonga mpa na nzambe Hij moet terug gaan naar po hem. banzambe merci Hij zegt dankjewel. merci na osali nga En God zegt je gedaan. merci Dankjewel. mpe osenga nzambe merci Hij zegt dankjewel. pourquoi parce que Waarom? tozala basujet ebele oyo esengeli tosenga nzambe merci We hebben veel dingen die we bedankt moeten zeggen. okosenga nzambe merci Ik kan dankjewel zeggen po apesa obala voor je kinderen. okosenga nzambe merci Ik kan dankjewel zeggen po apesa mosala voor je werk. okosenga nzambe merci Ik kan dankjewel zeggen po amema na poto omdat je in ebe Europa ko na bent. poto epesa bato nyonso te Want niet iedereen kan in Europa komen.
Et ça va te mettre à la mongo pour les cabissos. Mensen hebben veel meer geld dan ons. Mais bah, comment on y a pototé? Als ze kunnen niet komen. Tu vas quoi y a peu mon ici là? Dat ze ook dood zijn gaan. Mais non, te forçaté.